In Romte kennen de inwoners van Koudem deze week op een informatiemiddag zien hoe de nije vinken eruit komt te zien. En vreeg je de initiatiefnemers van de terp van de toekomst bij Blijen om te denken voor haar een project op de openingsjoen van Ljouwert Friesland 2018. Landschapsarchitecte Marieke van Zuiden had een wichtige rol spelen bij het ontwerp van de nije vinken in Koudem. Tussen de appartementen voor ouderen en handicapten komt een miskippelijke tuin voor de bewoners van de vinken en voor de meesken uit het dorp. Nou, dit is eigenlijk het stedenbouwkundige plan. Dit zijn de nieuwe woningen. In het middengedeelte komen onder andere een bewegingstuin. Die is hier te zien, een jeu de boelbaan en een moestuin hier verderop. En ook een dierenweide. En verder wordt het allemaal heel erg groen en krijgt een heel kleurrijk en groen karakter. De dementietuin. En dat is eigenlijk een gesloten tuin waar mensen met dementie zonder begeleiding in kunnen. Dus het is een kleine looproute die ze kunnen lopen. Ook begeleid met een reling, zodat ze zich vast kunnen houden. Dus dit kan ook gelopen worden door mensen die wat minder goed te been zijn. Joet organiseert het zorginstelling Patina een informatiemiddag over de nijbouwplannen. Het restaurant van de Vinken streamt onderwielers vol met belangstellenden die nieuwsgierig binnen naar de plannen voor het nieuwe zorgcomplex. Mei en waar komen er 76 woningen voor ouderen en handicapten. En er komt een meerskipsgebouw, de KAS. Met allerhande activiteiten die het ook organiseren worden voor orenmeesken uit de omkrieten. Piet Zonderland, die een bod inspant had voor de komst van de KAS, kan nou eindelijk zijn verhaal kwijt. Ik zit hier namens het dorp alleen voor de KAS. Okay. Ja, en daar hebben wij ook een functie in. Ja, wij moeten er ook voor zorgen dat er straks een beheerder in zit die datgene doen wat wij als stichting graag willen. En die moet ook activiteiten ontplooien om daar mensen in te krijgen. En niet alleen uit Koudem, maar uit de hele regio. Ja. Dus dat is onze uitdaging. Dus dit is eigenlijk het gedeelte van het dorp. Ben je zelfs echt dwaan mijn nieuwsgierig project voor de eigen omjouwing en kun je wel wat help broeken? Zoek dan op romte.tv voor help en tips. Ja, heel goed hoor. Bij Ecologisch Adviesbureau Bakker in Assen boeren ze harren over de plannen voor de terp van de toekomst Boppen Blijen. De terp zal online worden in de Boetendikse kwelder, die het onmerkt is als Natura 2000 gebied. En dat betekent dat er een natuurtoetsplak vinden moet, om te zien of de komst van de terp net de volle impact had op de flora en fauna in het gebied. Ik heb ze wel gewaarschuwd van nou, dat gaat niet zomaar. Maar ik ben wel bereid om te kijken naar oplossingen. En op zich een terp in dat uitgebreide kwelderlandschap. Ja, het is niet echt een heel vreemd object. Het is wel iets wat bij het landschap en wat bij de cultuurhistorie past. Dus als je dat op een respectvolle manier inpast en dan met name respectvol naar de natuurwaarden, dan is er misschien wel wat mogelijk. Dagmar baseert haar toets op een soort bron, op eigen waarneming in het gebied en op het ecologische onderzoek van haar collega Rutme Zwerver. Ik kijk welke beschermde waarden, dus welke natuurwaarden, in het plangebied van de terp voorkomen. En dat is onder andere de kluut als broedvogel. En helaas gaat het niet zo goed met de kluut. Dus ja, dat heeft wel gevolgen. Zeg maar de terp betekent dat de kluut daar wat broedgebied verliest. Ik kijk ook naar de vegetatie, zeg maar, de plantengemeenschappen die daar voorkomen. Het gaat natuurlijk om kwelder, dus dat zijn zoutminnende planten. Vrij zeldzaam in Nederland, ze komen natuurlijk alleen aan de kust voor. Dus er is gewoon areaalverlies van het habitattype, zeg maar, zo noem je dat. Dus dat heeft ook een gevolg. En ik moet toetsen aan de doelstelling voor dat habitattype of dat erg is of niet.
Ik krijg binnenkort het definitieve plan. Dan maak ik mijn toetsing af. Die gaat naar de provincie, naar de provincie. Als ze het met me eens zijn, geven ze een vergunning af. En dan kan het plan van start. Bij het ontwerp van de Vinken had landschapsarchitecte Marieke van Zuiden ik botsjoen naar het omliggende landschap om alles goed op elkaar aansluiten te laten. We staan hier op de Slaperdijk. Die zie je hier lopen. Het liep van oorsprong vanuit Hinderlopen helemaal naar Hemelen. En eigenlijk de hoogte waar Koudem op ligt, de stuwwal, vormt daar een schakel tussen. Het is de bedoeling dat in het nieuwe plan het juist allemaal wat meer open wordt. Dus meer contact met het landschap vanaf het terrein en dus ook vanuit het dorp. En een veel opener blikveld richting het landschap en de Slaperdijk. En op de stuwwal van Koudem. Dus dat is de glooiing die hier in het landschap zichtbaar is en die ook zo karakteristiek is voor het dorp Koudem. Marieke kan haar ideeën middies voortgaan letten onder Koudemers op de informatiemiddag. Nou, ik ben lid van de cliëntenraad, dus ik ben aardig op de hoogte wat er allemaal gespeeld is. Dus ik was even nieuwsgierig hoeveel mensen er eigenlijk vanavond hier rondhuppelen. Ja, wakker van zijn jongen, daar liep het voor gedaan. Ja. Ja. En het is te hopen altijd nog ook dat ze weer komt, dat ze beginnen te bouwen. Het is natuurlijk wel in een maatschappij die anders aan het worden is. En daar moeten we dus vooruit denken en niet achteruit denken. Want hoe is het over 5 jaar? En als dat er weer anders moet worden, dan moeten we eigenlijk een stap vooruit zijn. En dat proberen we ook te doen met z'n allen. Piet Zonderland krijgt op de plannen van het tjenestencentrum De Kas een positieve reacties. Ik ben eigenlijk overweldigd. Want ik hier het net verwachten dat de opkomst is fantastisch. Dus ik heb eigenlijk alleen maar positieve geluiden. Ja. En je doet het eigenlijk voor, hè? Maar ben je er al zo lang mee bezig. Dus dan is het mooi dat je een keer wat presenteren kunt. De leden van de Stille Fanfare maaien haar kleer in het Ordebelastingkantoor van Ljouwert. Ze zullen een act opvieren bij de opening van Ljouwert Culturele Haardstad van Europa 2018. De act is onderdeel van de actie Wij willen uw klaai weerom. De initiatiefnemers van de terp van de Takkoms bij Blijen hopen voor de nieuwe terp symbolisch oude terpgroen weerom te krijgen, die bij de terpalgravings in Verlienen naar de eerme landbouwgroen bracht is. En nou is het eigenlijk symbolisch bedoeld dat we zien laten van waar is die terp eigenlijk in? Hoe vieren ervoor gaan het loning? En dan dat we de boeren ons schreeuwen, om een liedspitsie klaar weer om te brengen. Nou, ze moeten allemaal symbolisch een beetje grond terugbrengen. En het is de bedoeling dat die grond in september in Hegebeintem wordt afgeleverd. En dat we dan in een rij met een heleboel kruiwagens lopen van Hegebeintem naar de Zeedijk. En daar die klei symbolisch storten als een vloer zeg maar, van de terp. Dat is het gedachte. En valt het een beetje op? Ja, jullie vallen wel op, zeker, ja. Had u ook zelf al een idee bij wat wij aan het doen waren? Nou, ik dacht dat het iets met die aardappels was. Wij rennen dus namens uit het dorp. Dit is de klaai en die willen we weer omgaan. Ja, en nu zeggen wij als dorp Blijen van wij willen onze klei terug. En daar gaan wij een nieuwe terp mee maken buiten dijks. Dus daarom kruiwagen wij hier met grond langs. Ja. Ja, geweldig. Een hele grote aandacht. Oh, en enthousiaste reacties. Gaat mooi. Ik heb net gedacht dat het zo mooi was zo. Geweldig vind ik het, geweldig. Maar er zijn wel de mensen die vragen wat is dit. En, Precies, helemaal. het zou wel mooi zijn om het meer tijd in om het uit te lezen. Ja. Maar het maakt het wel een skierig steeds. Het maakt het een skierig, ik denk het al. Ja.
hele grote leuke reacties. Vorige weken gaan de meesten van Blijen, de Pijndermieden, Koudem en Snits op excursie naar Oorde Bekeek. Om te zien hoe het Koepelbosk en het Molenbosk worden bidden. En om ervaringen uit te wisselen. Ben je zelfs echt dwaande met een nieuwsgierig project voor de eigen omjouwing? En kun je wel wat help broeken? Zoek dan op romte.tv voor help en tips.